En als hij fluit, dan moet je in het bergje een modderkaartje in het bad van een berg leggen. En vies het een leuk speeltje? Ja. Waarom? Omdat het heel grappig is. Wat docht hij dan, die barg? Liet ik een keer skatejes. Even net rekken en schreeuwen, maar boatje onder squaltiet. Maar het nijste en mooiste boatesquad. Op OBS de Mierskip een serieuze zaak. Want de squal is met 3 oren landelijke squal uitzocht om het mooiste boatesquad van 2011 te kiezen. Ja, en dat vinden de band helemaal net erg vanzelf. Hè? Want de band die worden vaak zelf even beoordeeld. Maar CITO-toetsen en een CSW, daar kunnen al een schepje bovenop. En nou hebben ze zelf de ambitie, ik eens eventjes, die zien laten om nou zelf ik eens eventjes dingen te jureren. Hoe vies het? Ja, leuk. Maar hoe is net de hele tijd te werken en zo. Dat is best wel leuk. Wat is dit? Schieten. En is dat boatesquad? Ja. Het lijkt wel oorlogstuig. Ja, dat lijkt het er wel op. Vies het mooi goed? Jawel. En waarom vies dit zo leuk? Omdat het kist op dingen zitten. Eigenlijk maait best net op squallen. Maar ja, nou maakt het wel. Hè. Het maakt natuurlijk wel even test worden. Dus, maar ik weet net dat we hem na de tijd in de klas horen. Want we hebben al aardig wat aanvaringen hoor. En aan het eind van de maand neemt de landelijke jury de testrapporten van de Mierskip officieel in ontvangst. De uitslag van de basisschoolwedstrijd telt voor 35% mee in de einduitslag. Dus het is van wezenlijk belang wat de stemming op deze scholen is. Sure, dit is wel net zo goed, maar ja, als ik iets van het mooiste mocht kiezen, dan wie het wel de Nerf. Maar wat? De Nerf, een rare naam, dat weet ik, maar ja, zo heet het gewoon. En wat is dat dan? En dat is deze. Het is toch weer een geweer, of niet? En nou is het nog even spannend. Want wat wordt 9 november uitroepen dat boatesquad van het hier? Een tinkspultje, de poppenhuizen of dochs het geweer?